De onderskiering is van militairen die in bijzondere situaties werken gaan. Zulke momenten ben altijd een beetje pittig, zeg ik altijd nog wel. Alleen wij vinden het een eer en een stuk waardering die hij heeft zinnen. Totdat hij zo gedreven altijd in zijn werk, vind ik dat dit een beetje een kroon is die er verzinnen heeft. Op het militaire oefenterrein in Budel wordt ook nog een brug geneemd naar Martijn Rosier. De brug had er tijdens zijn opleiding maar zijn team bouwd. Die brug is lezen waarschijnlijk als voorbeeld voor de rest die na hem komen is. Of wat dan ook maar, die datzelfde bewijs die wil jaren. En dan maar zien hoe zij er mee de voeten komen. Wat wordt de naam van de brug gekregen? Sergeant in Martijn Rosierbrug. Rosier liet een vrouw en fjouwe beer naai. De onderskiering en de bregennamen betjutten een soort van de naaibesteden. De discussie over de politiemissie in Afghanistan houdt ze botwaande. Je leiden meesten daarop en we leiden je voorop. Dat is een heel groot vraagteken. En wie door hun werk te goed aan? Of door ze hun werk te goed? En waar ik het meeste bang voor ben, is dat uw lotgenoten, dat die groep echt nog wel eens groter worden kan. Daar ben ik het meest bang voor.